Hey, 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 welkom terug bij The Walking Dead. We gaan vandaag beginnen met episode nummer 5 van seizoen 3, genaamd From the Gallows. Het gaat ongeveer de hel worden wat de afgelopen week van weer is geweest, want shit is about to go down. Let's go. We gaan eens even kijken wat we in de vorige episodes gedaan hebben. Wie we allemaal hebben afgeslacht. Die er dood is gegaan dankzij ons, dus niet die we zelf dood hebben gemaakt. En al die andere leuke dingetjes die we gedaan hebben. Ah, hartstikke leuke dingetjes waren dat toch, hè? Gezellig. Whatever this thing is between us, I'm ja. Give it a chance. Dat was een romantisch moment, dit weet je nog goed. Nou. We zijn bijna dood aan het gaan. En is ze van, oh. Do you feel the same way? Javier? Voelt precies hetzelfde. Oh my god, really? Oh my god. Ja, en toen ja, was ze een beetje gemeen tegen ons en hebben we wat mensen doodgeschoten. En daardoor waren wat zombies vrijgekomen. Ja, ik moet wel zeggen, dankzij dit seizoen, nu heb ik wel weer zin om de oude seizoenen nog een keertje te gaan spelen. Dus misschien ga ik die ooit nog wel eens een keertje let's play over een paar maanden of zo. Het is al heel lang geleden dat ik die gespeeld heb. Heel lang geleden. Klopt. Dat was wel heel aardig van haar, hè. Maar toen luisterde ze niet. Maar op zich was het een aardig gebaar van haar, ben ik zelf. Dus ik had eigenlijk moeten zeggen dat het andersom was, hè. Damn. Oeh, door het oogje, weet je nog? Ah, dat wist ik eigenlijk niet meer, maar nu weet ik het weer, nu ik het zie ik het weer, dus... Ja, is een goede tijd, hè. Helaas was Kate niet meer onder ons, waarschijnlijk. Ze rijdt wel een beetje als een debiel op drugs. Beetje een meth addict. Doe je eraan, hè? Niet heel veel. Vrouw aan het stuur. Am I right, guys? High five. Oh, zombies. En volgens mij waren we hier gebleven. Toch? Ik ben een zombie. Gaan mensen weten. Lekker. Oké. Okay. We gaan nog niet spelen, want we gaan nu tekst lezen. Cool. Hallo tekst. Ah, daar zijn we weer. Terug in het verleden volgens mij. While we're still breathing, Javi. I'm letting the bones speak to me. What? Oh my god. Oh, I think I can hear them. They're saying you're gonna lose come mierda, so play already. Play already, Holmes. Patience for Ma. Oh, come on, man. Calm down, David. Hij zet er gewoon die van de een eraan vast, natuurlijk. Hoppakee. Oh, dat is jammer. Zonde. Oeh, dat heb ik dat eventjes goed verneukt, hè. Dat is een goede vader. Hij haat zijn kinderen. Fucking your wife, slugger. That's enough, both of you. It's not Javi's fault, he's a disgrace. Oh, inderdaad, is niet mijn schuld. Kan er niks aan doen. Ik ben gewoon niet slim genoeg. Both of you. I know you're broke, Javi. You should sit out the next game, since we all know I'm gonna win. Oh, je had geluk, Big. Don't kid yourself. You got lucky. Fuck. Was skill. Skill, alsof dit spel iets met skill te maken heeft. Oh, is it your turn? Hey, thanks, Bob. I lost track. Keep an eye on him. You don't want him snatching an extra 20 for gas money. Ik heb een aardige broer of niet? Ja, sure, pa. Volgens mij niet. Voor mij best wel een klootzak voor een broer. Pa? What's this? Dat is een papiertje, Javi. Hey, man, I was reading that. Ja, klootzak. What the fuck? Ik weet je naam niet eens meer. What? Zo'n klootzak ben je. What's up? What the fuck is this? None of your business. Hoe durf je? Je zei fuck bij je. Oh, dat mag je niet zeggen. Really? I'm old. Old people get cancer. Touché. You didn't need to know. That's not for you to decide. Ah, dat spijt me. So sorry.
Be sorry for your domino skills. Touché, man. Touché. It's okay, mijo. Ask me. Well, of course not. You won't have to worry about paying me back that $10. Oh, Jesus fucking Christ, pa. Dat is wel aardig van hem. Settle, David. David, dat was hem. Dat is een kutkoop. You haven't told mama. And neither will either of you. Okay. You hear me? Mouth shut. Ik zeg niks, jong. I won't say a word. Oh, of course, I have to be the one who tells her. Am I the only one here with any sense of responsibility? No. You're gonna need her help with this, pa. Driving you to the doctor, getting prescriptions. Wait, what are your options? Treatment, stuff like that. Chemo, radiation, all that expensive mierda. Yeah, that mierda. Right. Yeah. When do you start? I turned it down. Turned it down? You don't get to turn it down. Zo, hé. Dat is zijn eigen leven, man. Laat hem dat zelf beslissen, pik. Wat is deze nou? Typisch David. Altijd maar alles in controle willen hebben. I'm still playing ball. I could have paid for it. I'll pay for it. It's not happening. David heeft wel weinig neus. Heb je dat wel eens opgemerkt? Echt enorm weinig. Hij heeft een babyneus. Maar dan een grote, grote babyneus. Wow. Fucking coward. A selfish coward. The fuck, man. Bobby, can you believe this shit? What the fuck, David? Apologize now. Is je pa, man? Zijn eigen beslissing. Both of you. You know, I pray for daughters. Ja, we waren een disappointment, ik weet het. Kunnen we niks aan doen, hè? Zo zijn we nou eenmaal geboren. A daughter. Anything but a son. Anything but another me. Anything but another hot-headed idiot with his heart in the right place. Anything David heeft zijn hart niet op de goede plek. Volgens mij heeft hij hem aan de rechterkant, hoor. Zo klootzak is het wel. Anything at all. Please, papa. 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 Fight. Fight for our name. For our blood. For our family. Kijk je nou weer naar mij? Wat heb ik nou weer gedaan? Het is jouw leven. Dat moet jij weten. Live it however you want. Or as long as you want. Ja, precies. Same, only thinking about yourselves. Tuurlijk voelt David zich verraden. Het is gewoon een klootzak. Fuck David. Pff. Dat is een vissenpoepgezicht. Don't worry, pa. He'll come vissenpoep. Around. You should have supported him. Nee. What? Wat heb ik... I'm on your side. Hij doet ook nooit goed, hè. Godverdomme, man. Alles wat ik zeg, precies het tegenovergestelde ooit te zeggen. Ik snap mensen niet. Denk, doe ik het eens een keer goed, doe ik het nog niet goed. We krijgen wel nou dan. Strong enough to handle that alone. And so does your brother. And you're both wrong. You have to take care of each other. Hell no. Fuck that. All I'll leave behind. Like Gabe and Mariana will be for David. Legacy, Javier. It's all anyone leaves behind. That and their... Heb je dat dan? Bones. Bones. Be brothers. That and their boners. Before it's too late. Hij is helaas al te laat voor. Ik mag David niet. One last favor for your old man. Sure, ik zeg het al tegen hem. Hij moet niet anders weten, toch? As hard as I can. Ik heb het geprobeerd, niet gelukt. I still need to pay David. Pa. Oi, if you had just won the game, we wouldn't have had this problem. Touché. You're blaming me for all this. I'm depending on you, mijo. Mio. We both are. Dat is wel een sneaky pa, hè? Die zegt zo, oh, dat is mijn geld hier. En dan is er gewoon een stukje papier daar. Pff, moest je dat helemaal gaan lezen? Leren lezen ten eerste? Tjongejongejonge. Wow. Een paar explosietjes. Oh. Wie, wat? Was los? Oh ja, we zijn hier, hè? Ja, zombies. Zombies. Oh nee. Kate! Ik denk dat Kate niet meer leeft, hoor, als ik heel eerlijk ben. Het zou leuk zijn als ze nog leeft, hoor, maar... Verwacht ik niet. Wow, niet aan mij schieten. Krijgen we nou, ik ben toch geen zombie? Oh ja, we hadden ruzie, ja, kom. Ik was niet heel aardig geweest, volgens mij. Ze leeft nog, oh, wat. Wow, zo werkt een been niet. zo werkt een been niet. Of ga je gewoon drie keer tegen iemand zijn been aanschieten en zijn been er gewoon afknallen? Dat zou wel cool zijn. Oké, hij is misschien wel een beetje verrot geweest natuurlijk.
Ah, ga weg. Ah, ik wil je niet knuffelen. Ah, je stinkt. Hey, je bent een beetje nat van binnen volgens mij. Klein beetje maar. Oh, kijk uit. Oh, dit is oké. Oef. Vermoorden dat een zombie? Oké. Okay. Ze leeft nog. Wow. Wat een woord. Dat is Gabe niet en Kate niet. Hm. Hallo meneer de zombie. Nou, maar zo zijn ze nou. Hey David, what up? She's not here. She must have gotten out. If something's happened to her, if you've gotten hurt. Shut the fuck up, David. You better hope she's alive. Hey, it's your fault. Because of you. If something happens to her, that's on you. I didn't start this hobby. Ooh. Bye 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 bye. Kate. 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 Was dat Kate of was dat een zombie? Dat was volgens mij een zombie. Dat was een zombie. Oh nee! Ah, eet hem niet op! Wow, Gabe! Kijk maar nou! Wow! Hey, what? Het is gewoon een... Oeh, die fucking night. Ik ben zo blij dat je nog leeft, Kate. Ik had echt niet verwacht. Ik had maandenlang dacht ik dat je dood was. Volgens mij is David een beetje boos. Nee, ik denk niet dat hij er heel blij mee is met deze situatie. Wat is er met jullie twee? Focus op je omgeving. Ja, dat doe ik toch. Kate is er nog, zie je? Die zit in mijn omgeving. Zijn je nou Gabe en Kunt? Oh, Clem, de. Dat zijn Gabe en Kunt. Oh, miste. Ja, ja, ik was niet aan het opletten, doe rustig. Goed zo, Gabe, je doet wat nuttigs. Gabe en Clem zitten in een boom. Ja, dat krijg je wel eens als er zombies zijn. Wat een safer inside. Ze zijn hartstikke langzaam. Renden gewoon langs. Zijn we in een andere plek? Zijn we ook van David af? Top. Willen we wel van David? Ja. Ja. Dat willen we wel, denk ik. David. Lol. Dat moet ze voor nu houden. Eventjes. Ja, dankjewel. Hey. Ja, dat tegen hem, oké. I'm glad you made it out. Klinkt niet echt. Het klinkt een beetje gelogen. No, she isn't. Ja, John leeft niet meer. Yep. What? In het oogje. Dat was een heel mooi schot, hè? You were negotiating. I heard you. You didn't have to shoot. Everyone started panicking and shooting. We almost died. Hey, ik had het moeten stoppen, joh. Deserve your pity. Think how many people have starved because of her. Precies. How many people lost their families and homes. Net zoals Voldemort altijd zei. The means of the dinges. You made it worse. Dus als iemand iets doet, dan moet je maar iets anders doen en dan gebeurt er iets. Ietsje niet rent. I would have done it too. That's because you don't mind killing people, do you? Oeh. Shit, man. Gabe is moeilijk aan het doen. Volgens mij is hij een beetje ongesteld alweer. Haal die tampon uit je anus, jong, en loop maar weg. Ik ga niks zeggen. Hij mag zeggen wat hij... Het is zijn zoon, hij mag zeggen wat hij wil. Wat Volgens mij krijg je diarree van die vent hier. Mijn buik is helemaal... aan het gaan. Oh, ik moet echt een enorme ruf laten, één van de twee. Let's just be glad about that. We need to check the other entrances. Oké. Hadden we misschien iets eerder moeten doen al, maar ja. Kom, ga jong. Ga weg. Go help him, Gabe. It's okay. He doesn't need your permission. Nee. I'll help too. Okay.
Je ziet wel van wie Gabe het heeft, hè? Niet van mij, maar van David. Hey, Clem's with them. It's fine. Dat zou fout kunnen gaan. Let's just. Maak je zin eens af? I'm all over the place. Zou een goed idee zijn. Even een jointje roken, zeker. Just need to focus on whatever. Even naar een veilig plekje gaan. The further we are from these doors. Ja, en er zijn er andere deuren. Dat mag ik tenminste hopen, want als er geen andere deuren zijn, dan zijn we in een heel raar huis terechtgekomen zonder deuren. Wie wil er nou in een huis zijn zonder deuren? Dat is heel vreemd. Kijk, er zijn nog meer deuren. Oh, kijk, ze leven nog. Nee hoor, we zijn gewoon wakker. Hallo, wij zijn de goede mensen. Ja. Misschien maar goed dat ze dood. Wat wil jij nou weer? Wat heb jij nou weer gedaan? Scared that the monsters are coming after her next. Wat kleine jongetje? Hey, je bent geen monster, je bent een mens. Alhoewel mensen zijn eigenlijk monsters, maar ja. Je bent Kate en ik ben Javier. Nee, ik ben Daniel, maar weet je wel. Zo werkt het nou eenmaal. Soms ben ik ook Javier. Split personality disorder. Shit happens. Oh, ik heb... Whatever, ik ga het gewoon zeggen. Yeah, shit happens, man. Precies. Precies. Ja, man. I can't leave until I make this right. All of this. Gaan we ze allemaal doodmaken? Daar zijn we heel lang bezig. Kost ook heel veel energie. Sure. Wat jij wilt, vrouw, mens. Nope. Dat sowieso niet. Hallo, meneer. Op de grond zittend dude ding. Vrouw, mevrouw ding. From the gallows. Goed, tv. Ik heb die man proberen te redden. Trip was my best friend, Javi. He died because of wat heb ik nou weer gedaan? Ik heb hem proberen te redden. Wat? Jouw schuld. You have no one to blame but yourself. Your actions betrayed Trip. And to think of how much he cared about you. Nou, dat was trouwen. Like daar moet je niet denken, hè. Everyone from Prescott is dead. Mooi. Fijn, goed. Me. Oh nee, wacht, dit is niet Prescott. Shit. Oh ja, dat is misschien wel minder. What's done is done. Yep. I don't have to like it. But I can't change it. Correct. But you... You've got a lot of nerve showing up here. After the bullshit you pulled. Ay, zo ben ik. You're unbelievable. Ik zie me niet voor niets coole Danny, hè? Hoe durf je dat te zeggen? I've got a lot of nerve. Everything that happened is because of you. Ja. This is all your fault. I told you. I wanted you out of my life. After what you did to Conrad. Why did you tell Joan what we were doing? I was triaging a bad situation. The doctor is dead. Yeah. Before you guys fucked it up, their walls worked. Eigen schuld, dikke bult, hè? About me. I can actually save lives here. Not just stitch them up and hope for the best. These people will die without me, Javi. Who gives a fuck? I know she... Well, fucked us over. But she's trying to help. Wat mij nou? Fuck al die mensen. She's trying to make something right. Kom op, hey. That's worth forgiving, right? Nope. She's trying. That counts. Ik zeg wel, ja, jullie willen dat ik dat zeg, hè. Vrouw mensen daar en die recht voor mijn gezicht. Ja, ik zeg wel, aardig, zo ben ik. Maar stiekem, hè, stiekem, oeh. Not everyone here is guilty. Iedereen hier is guilty, behalve ik. You see a little girl out there? She was right behind me. Had je dat mee moeten nemen, idioot? Sorry. I haven't seen any little girls. Maar goed, ik vergeef er op zich wel. Ze wil alleen maar voor zich. Ik zou hetzelfde hebben gedaan. Ik zou het doen. Ja. Had hij maar niet op mij moeten schieten.
She'll be alright. She's not bitten or anything. Dat is mooi. She of zo. Lost her daughter out there. Had ze er maar moeten opletten. I'm so sorry. Ze is gelukkig dat ze leeft. After what just happened, she's pretty damn lucky to be alive. She just lost her entire family, Javi. Jij ook, David. For some privacy. It's the least we can. De hele familie is aan mijn kant nu. Haha. Dat is mijn plan all along. Okay. Well. What the? What? Dead because of you. Oh nee, ja. Wat gaat er nu gebeuren? Dat gaan we zien in de volgende aflevering van The Walking Dead. Dat takkenwijf gaat eraan. Dat jullie het even weten. Weet je? Dat jullie het even weten.